Het is een beetje fris, je zit op de bank en je hebt zin in een kopje thee. De oorsprong van thee ligt in China. Maar wist je dat je dat hier in Nederland ook gewoon kunt laten groeien? Hier in Soerendonk in Brabant ligt de allereerste theeplantage van Nederland. En vandaag gaan we kijken hoe je thee maakt. Thee, de meest gedronken warme drank ter wereld. In Nederland drinken we gemiddeld 2 koppen thee per dag. Vandaag lopen we mee met Linda en leren we hoe je thee maakt. Hou je vast, want we gaan de diepte in met dingen die je waarschijnlijk nog niet wist over dat op het eerste gezicht zo simpele drankje. Ik ben Linda Cebrian en ik ben theeboer. Theeboer? Yes. In Nederland? In Nederland, ja. Hoe dan? Nou, zo. Ja, maar thee komt toch uit verre landen en uit hele warme landen? En... Ja, klopt als een bus. Thee komt van oorsprong uit het land wat wij nu China noemen. Dat is eigenlijk de basis. Ja. Maar van daaruit heeft het zich over heel de wereld verspreid. Vooral in Azië in eerste instantie. Dus denk aan Japan, Taiwan, al die plekken. Mm-hmm. Maar verder en verder en verder. Dus ook eigenlijk sinds een paar 100 jaar ook al in Europa. En sinds enige jaren in Nederland. Maar dit is de theeplant? Dit is de theeplant. En om meteen eventjes heel strikt te beginnen. Ja? Nederland is super praktisch. Daarmee bedoel ik dat alles wat warm is en geen soep of koffie noemen wij thee. Ja, oké. Dus denk aan de gemberthee en de muntthee en de brandnetelthee. Ja. Is allemaal lekker, maar is eigenlijk geen thee. Wereldwijd hebben we met elkaar de afspraak. Thee mag alleen thee genoemd worden als gemaakt wordt van de theeplant. Oh, oké. En dat is wat je hier ziet. Ja. De officiële naam van de theeplant is Camellia sinensis. Dus hoe lekker ik alle gember, rooibos, kamille ook vind, het is geen thee, het valt onder de kruiden. Oké. Rooibos thee is het dan niet? Dan drink je... dan is het een infusie. Een rooibosdrankje. Zo. Aftreksel, klinkt zo smerig. Oké. Maar als jij bijvoorbeeld naar Italië of Frankrijk, hebben ze een splitsing in taal. Hè, zo voor thee en tisane. Wij hebben niet zo'n splitsing. Oh. Het is een kruideninfusie. Het is een infusie. Het is eigenlijk geen thee. Ja. Maar wij zouden dus wel de afspraak kunnen maken. Weet je wat, vanaf nu noem het gewoon tisane of zo. Een ander woord of iets. Ja. Oké, maar hier gaat het dus echt om de thee. Om de thee. En het bijzondere van thee is dat alle thee komt van dezelfde theeplant. Dus of ik nou een groene thee heb of een witte thee of een zwarte thee. De basis is deze plant. Is deze plant? Ja. Oké. Het verschil is hoe ik, als ik de bladeren geplukt heb, hoe ik ze ga bewerken. Dat zorgt voor in welke theeklasse de thee terechtkomt. Oh, zo. Oh, ik dacht altijd jonge blaadjes, hele grote oudere blaadjes, zeg maar, dat daar ook nog een verschil in zit. Dat dit dus hele jonge blaadjes is witte thee en... Iets ouder is groene thee. En, maar dat is dus niet zo? Nee. Oh, nee, oké. Nee. Het is een productieproces, dus hoe je ermee aan de slag gaat als je ze geplukt hebt. Ja. Dat zorgt ervoor in welke theeklasse het terechtkomt. En natuurlijk, voor bepaalde theeën pluk je misschien een wat ouder blad. Maar over het algemeen komt alle thee van deze plant af. Oké. Jij laat de planten hier groeien in Nederland. Ja. Nu hebben wij niet zo'n hele strenge winter gehad, maar er lag sneeuw, er lag vorst, er lag van alles. Ja. Maar ze doen het nog wel. Ja, nee, zeker. De theeplant, de Camellia sinensis, is een plant die duizenden variëteiten heeft. Ja. En variëteiten betekent eigenlijk dat de plant een eigenschap heeft op een bepaald vlak. En een van die eigenschappen kan zijn dat de plant vorstresistent is. Oh. In ons hoofd hebben wij, als je hebt, of een theeplantage, heb je tropische landen, bergachtig, dames met van die mooie hoeden. Ja, met van die manden op. En, ja, precies. Nou is Soerendonk veel, maar niet tropisch en bergachtig. En ik heb best wel manden, maar die zijn echt voor de sier en de muur. Maar goed, wat ik eerder zei, de plant komt van oorsprong uit China. En kijk je naar China, daar vriest het ook. Ja. Japan, Taiwan, Turkije. Echte theelanden, thee-producerende landen. Okay. Maar ook daar vriest het. Ook daar ligt sneeuw in de theetuinen. Ja. En daar kan die plant heel goed tegen. En dat zijn de variëteiten die ik hier heb. Aha. Dus het heeft echt te maken met de variëteiten. Het is dezelfde plant, maar de omstandigheden maken ervoor, of die zorgen ervoor dat dat die op andere plekken kan groeien. Ja, en precies. daar zit ook een verschil in. Dus het is één plant, maar 1000 verschillende mogelijkheden, variëteiten. Ja. Maar wel allemaal van hetzelfde plantje. Yes. Aha. 10 punten. Een glas met heet water en rooibos of gember is dus naar internationale afspraken geen thee. Thee moet van de theeplant komen. En alle soorten komen van hetzelfde blaadje.
De theestruik geeft in het najaar trouwens ook mooie bloemetjes en bijzondere nootjes. Alleen zijn die niet heel geschikt om te eten. Wil jij eens proeven? Klein stukje Oké. eraf bijten. Klein stukje. Ja. Oké. En dan goed kauwen. Heel taai. Oeh. Nee, bah. Gadverdamme. Nou. Aanraden? Nee. Wil jij proeven? Goed, we gaan door. De theestruik groeit in Nederland het beste in zandgrond, waar we aardig wat van hebben. De plant heeft verschillende soorten blaadjes. Oud en jong, groot en klein. De oudere, grotere blaadjes laat je aan de struik zitten om voor de fotosynthese en dus de groei te zorgen. De jonge blaadjes worden geplukt om thee van te maken. En hoe dat proces in zijn werk gaat, gaan we nu zien. Deze hebben we net geplukt. Dit plantje, of dit blaadje eigenlijk, daar gaan we dus thee van maken. Yes, ja, we hebben eventjes een aantal meegenomen om een beetje inzicht te maken van hoe we nou van blad tot cup, van blad tot kop komen. En dit is bij alle thee is dit het beginstadium, het blad. Oké, en welke thee gaan wij maken? Een groene thee. Groene thee. Yes. Nou. Aan de slag? Ja, daar gaan we. Oké. Iedere theesoort heeft een eigen proces. En dat heeft vooral met de volgorde te maken en soms een extra stap. Wij maken groene thee en dat doen we in 3 stappen. We beginnen met wokken. Oké, groene thee. Waarom noem je groene thee? Omdat de thee groen is. Lekker warm, hè? Lekker. Dat is goed heet. Ja, moet ook. Want dat is het belangrijkste om die theeblaadjes groen te houden. Wat je bij groene thee wilt, is die versheid, die frisheid die in dat jonge blad zit. Dat wil jij eigenlijk behouden. Dat wil jij conserveren. Oké. En dan hebben we meteen een uitdaging, want we hebben nu dit blad geplukt. En hier onderaan het steeltje, hier kan nou zuurstof bij. Ja. En op zich is dat geen probleem, maar wat gebeurt er dan op het moment dat zuurstof bij komt? Dan heb je een proces en dat noem je oxidatie. Oxidatie kennen we allemaal van appel. Je neemt een hard appel, je legt de appel weg. Daar waar jij gegeten hebt, dat wordt bruin. Ja. En die verkleuring noem je oxidatie. En dat wordt ook niet lekker dan? Ik weet niet of dat bij deze dan ook zo is? Nee, bij zwarte thee is volledig geoxideerd. Zwarte thee is best lekker. Dat is de bedoeling? Dan is het de bedoeling. Ah, maar bij groene thee is het niet de bedoeling. Dus wat we nu willen, en daarom is het ook zo warm, is het oxidatieproces stilleggen. Dus er zitten enzymen, kleine stofjes, die zorgen voor het oxidatieproces op het moment dat er zuurstof bij kan. Maar we maken groene thee, dus het moet zo dat die groen blijft. Ja. Dus de eerste stap, en eigenlijk meteen een van de belangrijkste stappen in groene thee, is dus dat je die bruinverkleuring stil gaat leggen. En dat doen wij door middel van een wok. Het grootste gedeelde van de wereld, een wok. Ja, Okay. Even iets groter dan wat jij thuis in jouw keuken hebt. Zeker. Die wok die wordt echt super heet. Ik heb hem nu staan op 300 graden. Hij is dus nu ongeveer op de 200. Dus ik heb ook even wat handschoenen begrijp ik goed. meegenomen. Je wil dat de hitte die hier in de wok zit, dat die door het blad heen gaat. Want als je boven de 50, 60 graden komt, dan dood je dat enzym. Oh, dus het is nog een zeer delicaat proces zoals het zo Eigenlijk heet. wel. Je moet zorgen dat het heet genoeg wordt, zodat het enzym stopt. Maar niet te heet, zodat het gaat verbranden. Of zodat jij alles doodt wat er in het blad zit. Ja, en dat doe jij op basis van zicht, ervaring natuurlijk, maar vooral ook kijken. Ruiken. En weten, ruiken ook? Oké. Ja, en dan ga je dadelijk ook merken. Als je het erin gooit, dan heb jij een bepaalde geur. Oké. Super lekker. Echt een van de lekkerste geuren van het theeproces. Ja, dat is dus jammer dat je dat niet kunt ruiken. Maar goed, ik zal je even mededelen hoe het zit. Oké. En op een gegeven moment dan merk je dat er een switch in komt. En Ja. dat is... de thee maken is voor 50% is het wetenschap. 50% is het kunstvorm. Gevoel. Gevoel, Oké. precies. Nou, kiet hem maar in. Hoor je dit? Oeh, het knetteren. Ja. Ga je er eens boven hangen? Ruik jij nou een beetje... Nu Ja, komt dat daar ruik je, een ja. groene van af. Nou, je moet je voorstellen, normaal in de oogsttijd heb je natuurlijk heel die wok, Ja, dan zit het helemaal vol liggen. Ja, dan is dat in veelvoud. Ja.
Zoals Linda al zegt, normaal gesproken gooi je zo'n 3 kilo theeblad in deze wok. Door het wokken verdwijnt zo'n 60% van het vocht uit de bladeren, zodat ze zachter worden en je ze kunt rollen. En dat doen we hier. Yes. Bij ook echt een Chinees apparaat, want er staan alleen maar Chinese tekens op. Ja, fijn dat ze even precies vertellen wat je wel en wat je niet moet. Hè? Ja. Waarom drink je thee? Omdat het lekker is. Maar dan moet de thee wel smaak hebben. Daarom heb je een rolproces nodig. Omdat al die smaakjes, al die lekkere aroma's, die zitten nu nog in het blad. En dan kan ik hier wel theewangen zetten, maar dan proef ik niks. Oh, dus dit net als bij munt, wat nu dus geen thee is. Ja. Maar daar duw je gewoon zo'n stokje in het glas en dan komt er smaak uit. Maar dat kan niet met dit. Nee. Hoe krijgen we nou die smaakjes eruit? Dat gebeurt door rollen. Stel als je het handmatig zou doen, dan moet je je voorstellen dat je deeg gaat kneden. Dus echt flink met je gewicht daarop. Wat gebeurt er dan? Jij maakt kleine beschadigingen eigenlijk in die celkernen, in die structuur, in de bladstructuur. Dat zorgt ervoor dat de sappen die in het blad zitten naar buiten komen en die hechten zich op het blad. Op het moment dat het naar buiten is, dan heeft de thee smaak. Hoe gaat dat? Nou, ik ga deze er niet in doen, dat heeft geen nut. Maar je moet je voorstellen dat je dus 3 kilo blad hebt. Mm-hmm. Dat gaat hier in de koker. Wat gebeurt er dan? Nou, vervolgens draai ik hem dicht. En daarmee bepaal ik de druk die je hem geeft. Ja. Doe hem eventjes tot hier. Vervolgens, cruciale van theerollen, is dat je de machine aanzet. Ja, dat is oké. Oh, hè? Wat gebeurt er nu? Die thee die wordt samengedrukt in die koker. Je ziet hier op de bodem, zie je de structuur. Dus zie je deze ribbels. Ja. Daarover wordt die thee gerold. Bij groene thee heb je ongeveer een half uur rolproces nodig. Best lang. Ja, zeker. Omdat je moet dus iedere keer stoppen, wisselen, opnieuw aan. Nou, zo werkt dat. Ja, dus die bol die is geweest. Op een gegeven moment heb jij een half uur gedroogd. Gerold. Ja. Dan haal je het blad eruit, die bol. Ja, precies. Dan maak je het dus open. De thee die hierin zit, die haal jij eruit, die haal je weer uit elkaar. Mm-hmm. En dan hebben we de laatste stap in het theeproces en dat is drogen. Oké. Eerst wokken, daarna rollen. Wok en roll. Ja. Het oxidatieproces is gestopt. Zo'n 60% van het vocht is eruit en de aroma's zijn van binnen naar buiten geduwd. Dan volgt er nog 1 belangrijke stap. Drogen. Dit is de droogmachine. Nou, hoe werkt een droogmachine? Dit is eigenlijk een soort van oven. Dus die bol van thee, die kluwen die in die machine heeft, in de rolmachine heeft zit, die haal je uit elkaar en je verspreidt de theeblaadjes over deze tray, schaal. Ja. Die gaat hierin. En dan zet je de theemachine op een bepaalde temperatuur en een bepaalde tijd. En dan gaat hij ronddraaien. En dan haalt hij de vocht eruit. Dan is het aan mij de taak om te zorgen dat het onder de 5% is. Ik heb een machine die kan meten hoeveel vocht er nog in zit. Is hij onder de 5, dan kan de thee eruit. En dan is hij eigenlijk klaar. Dus je haalt in het draaiproces heb je de olie van binnen naar buiten gehaald. Yes. En hier ga je het laatste beetje vocht, water dus, wat geen olie is, ga je hier nog uithalen. En uiteindelijk heb jij echt die verschrompelde blaadjes die wij kennen. Yes, precies. Ja. Eigenlijk heel simpel. Ja, in theorie. Ja, in theorie wel. Alleen het is vakmanschap met name. Het is echt nog een ambacht om te bepalen hoe het met smaakjes zit. Ja. Hoe het met de tijd zit van het drogen. Hoe het met dit zit. Dus eigenlijk het is heel veel handwerk. Maar tegelijkertijd ook weer niet. Want het gebeurt allemaal met machines. En je moet constant nadenken bij iedere stap. Wanneer ga ik plukken? Hoe lang laat ik het hierin? Goed kijken, goed ruiken. Hoe lang laat ik het drogen? Of rollen, drogen, dat soort dingetjes. Ja. Alles is van invloed. Ook van, heeft het gisteren geregend? Hoe warm is het vandaag? Welk moment van de dag pluk ik? Hoe lang pluk ik? Alles is van invloed. En wat ik zeg, 50% is wetenschap, is kennis. Van oké, dit zijn de stappen die je moet doen. Maar dan nog steeds, ook al heb je een goede plant, ook al heb je een mooi seizoen, als ik hier te lang de thee in laat,
dan is hij verbrand. Of als ik hem niet genoeg rol, dan krijg ik geen smaak. Dus al die dingen, ja, dat is echt nog een stukje vakmanschap. En wat ik het mooie vind, inderdaad, er zijn machines. Maar steeds ben ik degene die aan de touwtjes trekt. En daardoor kan bepalen wat er in jouw kopje komt. Thee maken is dus eigenlijk heel simpel. Alleen moet je precies weten hoe lang je moet rollen of hoe heet je moet wokken. En daar komt een hoop kennis en ervaring bij kijken. Maar goed, ik heb ondertussen wel dorst gekregen van het inspreken van deze voice-over. Dus ik vind het tijd om te proeven. Echte thee van Nederlandse bodem. De eerste is een groene, eigenlijk het proces wat we net hebben doorgelopen. Ja. Ja, hoe het dan uiteindelijk smaakt, dat is wat we gaan proeven. Mag ik een beetje op mijn hand doen? Of, ja, natuurlijk. Ja. Dus zo komt het uiteindelijk uit die droogschaal. Yes. Ja. En dit zijn de grote bladeren die wij net ook vast hadden. Ja, dan zul je daar zien als we hem gezet hebben. Dan, want nu lijkt het, denk je van, het is zwart. Ja. Maar als je hem dan ziet, dan zie je dat het echt nog groene bladeren zijn. Je ruikt het ook wel. Ja. Doe dat een beetje. Als je je neus hier in de groene doos doet, dan... Dit is gewoon... dit is jouw thee ja. stash. Stash. De laatste stash wat er nog over is van afgelopen seizoen. Bij de groene thee zitten veel wat ze noemen polyfenolen. Die zorgen voor de bitters. Oh, dus ja. het trekkerige gevoel dat je bijvoorbeeld ook bij rode wijn hebt. Ja. Er zijn 3 manieren waarop die polyfenolen naar de oppervlakte komen. Dus hoge temperatuur, lange trektijd of turbulentie. Mm-hmm. En dat wil zeggen het soppen van je theezakje. Okay. Dus niet soppen. Turbulentie. Ja. Wauw, turbulentie in je thee. Ja, turbulente thee. Dus bij groene thee, veel polyfenolen, ga iets omlaag in je watertemperatuur. Ja. Dat scheelt al stukken. Ik weet niet of je dat weet, maar ik heb altijd geleerd... polyfenolen zijn heel gezond. Klopt. Oké, Ja. Nee, dat is prima. Ja. Wat je ook ziet, dit is allemaal dus dezelfde plant die jij op het land hebt staan. Ja. Alleen het proces van verwerken is anders. De kleur is dus compleet anders en de smaak is ook compleet anders. Ja. Maar het is allemaal hetzelfde blaadje. Yes. Heel anders dan de groene thee die je gewend bent te proeven, zeg maar. Ja, Supermarkt gelukkig. Oké. En dit is de gewone zwarte thee. Ja, dit is een beetje de thee die je herkent. Mm-hmm. Gewoon van mijn oma of weet ik veel. En dit is de extra geroosterde. Ja, die heeft een extra stap roosterproces gehad. Dus dat zie je ook in de cupkleur. Ja. Die is wat straffer. Ja, het is gewoon ook echt lekker dit. Ja? Goed zo. Compleet anders. Nou, nu weet je dus hoe thee gemaakt wordt hier in Nederland gewoon. Dit is jouw thee, dit is Nederlandse thee. Ja. Uit de Nederlandse klei mag ik dan niet zeggen, uit de Nederlandse zandgrond. Ja, dat is het precies vooral. Dat. Nou, top. Je hebt ook een website, toch? Ja, hetzuiderblad.nl. Hetzuiderblad.nl. Ik zal hem even in de beschrijving onder deze video zetten. Wil je het dus zelf proeven, dan kun je daar altijd eventjes kijken. Check weetjedatokweer.nl voor meer informatie over deze video's. Daar kun je ook lid worden, net als de mensen die nu in beeld staan hebben gedaan. Enorm bedankt daarvoor. Bedankt ook voor het kijken, want ik zie je graag in de volgende. Proost. Zeg je proost? Ja. Oké.